Radioactieve straling, het zit overal in. Het is overal, het noemt het de natuurlijke achtergrond. Het zit in ons lichaam, in stoffen om ons heen, bouwmaterialen. En het komt ook in kosmische straling uit de lucht aanzetten. Of het gevaarlijk is een kwestie van dosis. Wij werken in onze onderzoeken met lage doses. Een hoge dosis kan het riskant zijn, maar ook heel nuttig soms. Bijvoorbeeld bij het maken van röntgenfoto's of het bestralen van kwaadaardige tumoren. In medicijnonderzoek, zoals wij dat uitvoeren, wordt soms ook een radioactief gelabeld medicijn toegediend. In het ontwikkelingstraject van een medicijn gebeurt het in principe maar 1 keer. Dankzij het radioactieve label kunnen we de lotgevallen van een toegediend medicijn goed volgen. En zo kunnen we zien langs welke wegen een medicijn het lichaam verlaat, via de urine, via de ontlasting en enkele keer zelfs via de uitademingslucht. Het is belangrijk om dat te weten en nog belangrijker is het om te weten in welke stoffen een medicijn wordt omgezet. We willen bijvoorbeeld zeker weten dat een medicijn niet omgezet wordt in een giftige stof of in een stof die heel erg langzaam wordt uitgescheiden, waardoor die zich kan ophopen. Dit soort onderzoeken zijn verplicht gesteld door de registratieautoriteiten die toestemming moeten geven voor het op de markt brengen van alle medicijnen. Een vrijwilliger mag ook maar 1 keer per jaar maximaal meedoen aan dit soort onderzoeken. En dat is ook een afspraak met de Medisch-Ethische Commissie, die goed in de gaten houdt of we deze studies netjes opzetten en uitvoeren. Dit soort onderzoeken bij PRA zijn meestal rustige onderzoeken. De dosis, de radioactiviteit is laag. De medicatiedosis zelf is aan de bescheiden kant. En er gebeuren meestal niet veel controles en extra metingen. De eerste dag is redelijk druk met bloedafnames. Daarna is vaak een hele rustige studie, waarbij als allerbelangrijkste is dat alle urine en ontlasting wel verzameld wordt. Over het algemeen zie ik in deze studies vrijwilligers die al vaker of zelfs veel vaker hebben meegedaan bij ons. Het zijn rustige studies waar een goede vergoeding tegenover staat voor de tijd die je erin moet stoppen. Dit soort studies heeft wel een aantal specifieke nadelen. Een daarvan is dat je altijd op een potje moet plassen en poepen, omdat we alle uitscheidingsproducten moeten opvangen. Een ander nadeel is dat de einddatum niet altijd vast ligt, omdat die af kan hangen van metingen die we tijdens de studie moeten doen. In de studieinformatie staat ook altijd aangegeven dat het eindpunt van een studie later kan zijn of dat er extra bezoeken nodig zijn. En de vergoeding zal er ook altijd op aangepast worden. Wil je weten of deelnemen aan een radioactief onderzoek bij ons gevaarlijk is of extra risico's heeft? Kijk dan onze video: is deelname aan een radioactief onderzoek gevaarlijk?